is vandaag 9 november. En bij de familie Hoebe Jansen zien ze er al A, humorvol van. En B, die gewoon niet voor half werk. Kijk. Wat zul je zien zonder, zonder verlengsnoer? We zijn welkom. Ja. Ik dacht dat ik een hondje huurde. Wat ik hiervan moet maken, weet ik niet, Rudy. Oeh, goedemiddag. Goedemiddag. Zit jij de kerstman? De kerstman, ja, ik ben binnen hier. Goeiedag. Goeiedag. Gij ziet, had ik dat toch goed gehuurd? Ja, dus Ja. een kleine waakhond is dat, ja. Of is het een korenwolf? Nee, dat is echt goed veel dingen. Oké. Nou ja, zo goed is hij niet, hè? Nee. Maar ik zeg net tegen de Louis en tegen mijn twee collega's, Ja. het is 9 november. Ja. Meneer Hoebe. Ja, we houden ervan. Nou ja, dat is toch dan misschien wel de understatement van het jaar. Waar houden we ervan? Ja, maar ja, we willen een klein keer doen met Valkenburg. Ah, En ja, die gaan de 14e volgens mij beginnen. En we gaan de grote volgens mij open. En ja, we zijn altijd zo geweest met de kinderen. En ik vind gewoon kerst vind ik het leukste feest van het hele jaar. en wat is er met de vastelovend dan? Ja, laten we het allemaal niet meer hebben. Hè. Ik bedoel, dat is met dat corona gebeuren allemaal zo moeilijk nu op dit moment. Oh, dus sindsdien leg je even alle... Ja, en dan gooi ik maar alle energie in de kerst. Hè. En ja... Ja, die lui die wat heel langskomen, die zeggen nog altijd van dat we het ieder jaar weer leuk doen. En ieder jaar probeer ik het anders te creëren en mijn best te doen. Het is wel een beetje, het is een beetje, ja, ook met het hoes en zo, het is een beetje Dickens-achtig. Ja, juist. Ja, maar dat is ook Ja? een klein beetje wat ik Nou. ja, toch wel probeer na te bootsen. Hè. Het is altijd leuk om, ja, vooral met dit pand. Het is al een klein beetje een statig pand om het zo maar te Absoluut. noemen. Hè. En dan past het wel erbij. En dat maakt het alleen maar gezelliger. En dus ja, het is al een rot tijd voor iedereen. En ik bedoel, ja, kerst moet iedereen met elkaar brengen. En dat doen we een klein beetje zo. En ja, de buurt vindt het super geweldig. Hoe lang is het nou al zo? Het pand zelf? Nee, ik bedoel De versiering. Dit is nu, we zijn afgelopen, vorige week maandag zijn we begonnen. Dus We hebben het boete gedaan. En we hebben nu afgelopen zaterdag en zondag even alles binnen gedaan. Want binnen zit ook eigenlijk alles klaar. De kerstboom, ja. Nee! Ja. Mogen we? Ja, ik zou zeggen, kom God maar geef binnen. voor. Ja, kom maar voor zou ik zeggen. Ja, het begint al een klein beetje in de gang, hè. Ja, ik vind het gewoon hartstikke leuk om dat te doen. En Oh nee! ja, Hey, wat is dat nou? ja, dat is nog een kleine waakhond erbij. En gij vond... Goeiedag zeg. Echt? Ja, dat hebben we afgelopen zaterdag en zondag. Ja. En einde kerstboom is te weinig. Ja, nou ik heb altijd keer een hele grote kerstboom willen hebben. En we hebben sinds kort even een uitbouw. En ik zag al tegen mijn vrouw, ik zeg, nou, als het zoiets is, dan zetten we wel een grote kerstboom neer. Gij kent zelfs nog de hakt in als je dat zoet willen. Ja, Een witte keer. ja, dus ja. Ik heb zelf mijn grootste wens, hè, een trein, hè. Oktober heb je er 2 van. Ja, deze deed het nu gelukkig wel goed, maar daarna heb ik het moeite met. Oh, wacht even, zal ik even heller zetten. Dan draait er ook, ja. Ja, ik vind dat gezellig. Nee, dat ik op de grond vandaag aan heb, want dat hebben we gewoon graag gek. Het ganse gezin is zo gek als gij. Nee, Oh. dat niet. Ik ben de gekste volgens mij. De vrouw zegt altijd zo van, als ik naar Intertuin vertrek of ik ga naar de Groenrijk of wat, noem maar op.
dan moet ik de kreddekaas inleveren, want ik ga altijd voor één ding en ik kom met kop iets meer voor terug altijd. Ja, maar zonder nog even namen te noemen van bedrijven. Ja. Ziet je dan ook het type die dan, als de kerst is geweest, dan nog even voor de uitverkoerheid? Ja, wel toevallig. Ik zal hem even goed zitten, nou, maar dat geeft zo wel wij. Nou, vorig jaar waren we dat toevallig wel van plan. Maar ja, toen was ook weer een keer de corona wat opkwam. En toen moest een keer alles touw. Want we waren eigenlijk van plan om als thema dit jaar wat leuk overal zuus, de snopjes, hè, de taartjes, de koekjes. De pastry. Ja. En, maar ja, we hebben het dit jaar maar weer op deze thema gehad. En ja, we vinden nog die notenkrakers vinden we heel leuk. We hebben ook, die soldeurtjes, ja. Ja, we hebben er toevallig nog 2 hele groeten, maar ja, die hebben we nog niet boete gezet, want daar komen kerstliedjes uit en ik denk dat gaat niet gaan op dit moment. Ik denk dat de luisteraars zo gaat hebben van, ja hallo, hoe zien we mee bezig, hè? Ja. Maar weet je, dus, ik vind, ja, als je zo'n boom maakt of de geest gaat versieren, dan moet je ook ervan kunnen genieten. En uiteindelijk, de kerst nu tot aan kerst of zelfs tot, na kerst. Hè. Meestal de eerste week van januari, dan hebben we ook gezegd van... Oh, toch wel? Ja, okay. dan gaat alles eruit. We wachten niet op die 3 koningen, want die brengen toch nooit schat. De 3 onwiezen, de 3 onwiezen uit het oosten. Ja, die zeggen altijd van, dat ze gaat komen brengen voor kinderen Jezus, maar ik heb het hij nog niet gezien in ieder geval. Dit is echt... Ja, dat is eigenlijk... Hallo. Amber, mijn dochter. Die zijn lekker aan het bakken. Ja, die trok een gezicht van papa is weer in zijn element. Ja. Hoe groot is het gezin? We zien eigenlijk een soort van gezinshuis. Dus we hebben een paar kinderen die we ook opvangen. Maar het gezin, mijn eigen gezin bestaat uit 3 jongens en een dochter. Amber. En dan mijn huidige vrouw, die heeft ook nog eens 3 jongens en een dochter. Dus... En we hebben ook nog 4 kleinkinderen, dus vorig jaar hebben we echt nog een tafel erbij moeten zetten. Het gemetstel overal te kunnen zitten, het is wel echt goed feest zijn. Ja, dus dat is wel, dat is ook het leukste daarvan. Dus even denken, wacht even, 8 kinderen? Heb ik dat nog? 8 kinderen, ja. 8, in welke leeftijd? Mijn dochter van 17, dan de dochter van Nel die is 18. Dan hebben we de jongens van mijn kant te zien 24, 28 en 31. En de jongens van Nella kant, die, moet ik even goed nadenken, is niet nu 28 volgens mij. 28, 32 en 34 volgens mij, zo even op mijn hoofd. En dan hebben we pas 2 kleinkinderen gekregen, een tweeling van 3 maanden. Terwijl dat je het vertelt, zie ik inderdaad het toffel alsmaar langer weer. Ja, daarom hebben we gewoon moeten opbouwen. Hè. Dus straks zitten we in de tuin en dan is het... Hey, en je zegt, we vangen ook nog kinderen op? Ja, we vangen kinderen op. En dat doen we al jaren. Gastouders? Ja, nee, pleegouders, gezinsouders. Dus, en dat zijn kinderen die om wat voor rijden dan ook, zeg maar, uit huis zijn geplaatst. En zien dat ook acute situaties ook? Dat ze vrij kort dagen bij je ook aankloppen zo van... Nou, nee, meestal gaat er toch wel een paar dagen overheen. We hebben wel eens een keer een babyke gehad wat eigenlijk vrij snel een opvang nodig had. Maar de meeste mensen als hij zitten zien in de leeftijd van 13, 14, 15. Het is eigenlijk een groep en een klein beetje buiten de boot valt, zeggen we altijd. En die kinderen, ik vind gewoon, die moeten eigenlijk hetzelfde kunnen krijgen wat dus kinderen ook hebben gehad. Dus ook een leuke kerst bijvoorbeeld? Juist, ja, kerst absoluut. Ja. Dat is ook eigenlijk wel de kerstgedachte, hè? Ja, maar het familiaire, hè? Het samenkomen. En kijk, we hebben een heel druk leven, dus ze zussen elkaar al, de eigen kinderen zussen bijna niet. Dus dan zien zo'n feesten zien dan geweldig eigenlijk. Daar ze dubbel van genieten. Ja, juist. Ja. En het opvangen van kinderen, wanneer is dat ontstaan en hoe oud is dat ontstaan? Mijn huidige vrouw, hè, die is eigenlijk al een jaar Nel is het, hè? Nel, die is 34 jaar geleden is die eigenlijk begonnen met pleegzorg. Oorspronkelijk kwam die uit Horst. En ik heb Nel een jaar of 11 geleden leren kennen.
En ja, zo ben ik eigenlijk een keer erin gerold. En een paar jaar geleden zijn we eigenlijk van pleegouder naar gezinsouder gegaan. Omdat ja, ook kinderen met een iets zwaardere problematiek, noemen we dat altijd, die moeten ook een kans krijgen. En die hebben net zo goed een dak boven een cupje nodig. Dus ja, en zo is het eigenlijk gegaan. Het zit volgens mij, het moet in zich zitten. Het ging heel natuurlijk. Ja. Nel is sowieso een moederfiguur, dat kind ook aan mijn dochter vragen. En we doen alles, we stonden gewoon altijd klaar voor. En ook wie ze zich onderling met elkaar omgaan. Het zien geen vreemde kinderen of dit, nee, het zien zustertjes. Okay. En dat is ook heel leuk om te huren, want dat betekent wel dat ze zich heel prettig voelen in het huis. Ja.